Dat is nooit leuk, nice. En dat is een pittige boodschap. Maar wij verzorgen ook de komende jaren nog dat we nog steeds minder ben krijgen. Maar de koek om te verdelen wordt in deze regio gewoon steeds lichter. Minder ben betekent minder yield. Minder yield betekent minder werk. En dus kapitaal zit voor de klas. Dat is 8 van de 10 euro besteden wij om personeelskosten. Dus dan kom je al gauw bij het personeel uit. Als het gaat om krimp, dus leerlingdaling, ja, dan is het heel erg typerend voor wat er in heel Friesland gebeurt. Overal zijn gewoon minder kinderen, dus minder geld voor klassen. En hier speelt heel sterk dat zij in de onderhoud van de gebouwen, de binnenkant doet het schoolbestuur, de buitenkant doen de gemeente, dat ze daar eigenlijk te weinig geld voor hebben meegekregen in de begroting. Maar wat kun je als vakbond dan nog doen? Wat wij doen, samen met schoolbesturen en soms ook tegen, maar dat we samen proberen om zoveel mogelijk een goed personeelsbeleid te voeren. Dat problemen voorkomen worden, dat door natuurlijk verloop of vrijwillig vertrek van mensen, dat dingen opgelost worden en dat er geen gedwongen ontslag nodig is.